En hoe dit zit er verder, vliegen van ene kant door naar de Reuver toe. En daar was natuurlijk de busdaal bezig met hun optocht. We zitten in basisschool Bosdaal-Bruivert en we hebben net in de zaal hebben we allemaal optredens gedaan van King Ruud Klaas. En dan gaan we nu de optocht lopen. Veel plezier. Dankjewel. Ik ben Prins Niels 1 van de Windbuurs. Met mijn adjudanten Rick en Max. Ja, dit jaar hebben we een jubileumtent. En ja, dat is eigenlijk omdat we 6 keer 11 jaar zien. Hebben ze een grote tent op een markt gezet en dan komen we dan met alle gezelschappen bijeen en dan gaan we dan de ganse carnaval vieren. Vandaag ja, zijn we naar de Schule gegaan. Eerst naar de Meander, naar Bosdaal nu en dan dadelijk naar de Triolier. En nu bij Bosdaal lopen we mee in de optocht. Vastelavond, geen zorg. Ja.